RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Het is best weer een prachtige mooie blomke. Ik vind het altijd een speciaal momentje altijd op dit plak. Die ene laatste. Dat is wel jammer dan, hè? Ja, de ene laatste al. Maar ja, de ene laatste is misschien wel weer een hele mooie. En Gerda Veenstra is bij u. En die weet precies wat er in gaat. Toch? Ja. Vertel eens. Een verrassing van een hele lieve vriendin. Ja. Het blomke hebben we onvregen met Sint-Waan eigenlijk nog een vriendin. Van Mike Carlos, mag ik het zeggen? Ja, zeker. Ja. Maar Simone. En Simone die had het ontzettend verzinnen. Die had een hele moeilijke tijd gehad. En moeilijke jaren eigenlijk wel. Dus Oké, waarom? Wat is er gebeurd? Nou, Tipje van de sluier. Weer relaties die toch net zo leuk eindigden. Op een klip maar aan. En langere relaties. Dus dan moet je weer opnieuw opbouwen. Ja. En weer een neehuis en weer een opplakje. En dat we eigenlijk een beetje het begin. Zien een hele mooie salon. Daar ontstond die viewer. Daar kon ze net mee werken. Dus weer een nieuw plak. Wat kapsalon, wat voor salon? Nee, een schoonheidssalon. Schoonheidssalon, ja. Heel goed plak, echt. Ding, ding, ding. Ja. Dus dat zie je het zien. En toen ging het al even goed en alles weer wat op een rit. Een mooi nieuw plakje. En toen kregen haar mem, die rekken van het een op het moment eigenlijk heel slim ziek in het ziekenhuis. Och Dus jee. en als ze hing het nogal aan haar mem. Daar had ze een heel goede baan mee. Dus dat was heel spannende, moeilijke tijd. En gelukkig gaat dat nou wel weer heel goed. Goed zo. En ze laat zich er zo goed doorheen. Ze is altijd heel positief. Dus ik vind dat wel beloond wordt mij. Nou, die volgens mij een politie reden genoeg om eens contact op te nemen met Gaatse die voor u op locatie is in Noordburgum. Ja, Gaatse. Noord-Burgum, daar komt het blomke je hinnen, want daar wennen ze. Ja, daar wennen ze inderdaad, maar je mag ook dat ik daar net ben. Wat dan? Want daar is ze nou net. Je is nou in de Westreen, dus bij haar mem. Oh. Dus Ja, hoe mem. leuk is dat, om het zo maar te zeggen. Hoe wist u dat? We winnen dan op ja, u wordt het weten wat ik al je weet, Hans. Nee, dat dat wordt wist misschien Dan mag net dit altijd weer. allemaal vreden. Dan mag dit altijd alles weten worden. Du bist net in Noord-Burgum dus. Oké. Nee, ik ben, hoe heet die wei? Ik steek bij het bosje IJsselmerwei. Ik steek nog bij de IJsselmerwei dus. In? Nou ja, en ik in de Westreen. Oh. In de Westreen. En dat goed is, maar we noemen 22 ha. Dus dan Nee. gaan we nou het paadje op. Dat zou je de Ik zou je prijs nou zien. net in. En ik ga gewoon voor de glijden Ik bel je net om, maar ik ga voor de glijden staan. Net te hut slaan, net te Oh, hut jee. slaan. Ja, maar we eens even zien. Ik zal even ombellen. Jij, Aaltje, hebt me al zien. Ik ga bellen in. Spannend momentje. Blom, jij er wel. Zelf aan. Een hele goede middag. Nou, goeiemiddag. Mag ik verder komen? Mag ik verder komen? Nou, ben ik nog. Ik word het wel leuk om weer de meeste binnen te zien. Ja, maar ik maak Simone, ha. Oh, Simone, ik naar het uit. Ja, ik zal even met Erik in de wand, want mijn Erik is uitvallen. Dan ga ik even contact. Ja, dat wil Hans ook al weten. Maar Je ziet al verdringen dat hij komt. je ziet me lekker boeten, dan net. Ja, nou, ik moet boeten zetten. Nou. En ik ben je. Mag ik in een mooie stoel zitten? Oeh, heer, zo mooi. Hij komt er echt net bij. Mooi zwart. Hij komt er echt net bij. Nee, dit was het hele beetje, hè? Nee, maar ik ben je inderdaad van die Simone. Hast u enig idee waarom ik je ben? Waarom hast u een blomke verzinnest? Nou, ik had het een keer eerder voorbij komen, zo'n bien bekend. Die dat echt. Ja? Ik heb geen idee. Nee. Nou, u hast een schoonheidssalon. Ja. En dit is in tweede al, op tweede plak was nog zist. Het redde plak. Maar had ik in 20 heiden zitten. En wat is daar gebeurd? Ja, dat is Abraham toen meer. Ja. Ja, ik weet nog dat het gaat, maar het is helemaal in vlammen op. Nou, nee, we hebben vooral het pantenijs weer helemaal in vlam opgang. En u spant die volle wetterskeer dat er eigenlijk niks meer van we konden net iets meer met doen. En nu is het op een locatie, waar is het nou? Dat is Kwallenstrit. Squallenstreek. Ja. Juist, en goed. Wat doe je dan weer van behandeling? Dat wil ik even weten natuurlijk. Van alles. Ik van man? Ja, Oké. Ja. Mooi. Een gelijke afspraak, meidje, We Gaatse. zien het de man, de massages. Sta ik in de biddy? Nee, wat voor een afspraak, meidje. Nee, nou ja, en we zitten hier bij die mem, want die mem is zo'n beetje die steun en toeverlaat. Ja, en hoe gaat het nou met die mem? Nou, op zich, naar omstandigheden maar goed. Ja. Want wie even heftig of net? Ja, ik in hartstilstand gaan. Ja. Dus ik ben even voor het west. Even voor de west. Maar nou, ja, je ziet er eigenlijk wat blakend uit om het zo maar te zeggen. Hé, misschien viel het nog net zo, maar het is... Het gaat goed, mooi. Nou ja, en dan zit er dus hier in de studio. Dus er is hier niet die opjongen had van het blomke. Misschien ben eigenlijk twee. Haast enig idee. Want natuurlijk zit die met mij in het complot. Dat ken het oors. Hé? Nee. Twee vrouwen? Ja?
En dat is, maar dat in een vriendenkring een beetje beginnen. Ik denk Gerda en Soraya dan. Ja, en Soraya die is op vakantie. Is die al wel waarom? Maar die zit niet in de studio. Maar er zit nog een van die vriendinnen in de studio. Is er nog een van mijn vriendinnen in de studio? Jannie, denk ik dan? Dat is wel heel spannend voor degene die in de studio zit. Maak het om met mij nemen. Ja, ik kan iedereen wel opnemen van mijn vriendinnen. Dus zei je mijn naam al je gaten? Wij komen een keer. Ja, ik kan Jet. Ja, ze hadden naam al zijn. Wie de eerste? Ja, het is Gerda. Oh, zij. Ja, dat zei ze. Nee, sorry, dan ga ik het verkeerd uit. Maak het niet zo. Maar van hun komt dus dit blomke. En Gerda die zit nog in de studio bij RTV NOF. En die worden dit heel mooie bosje aanbieden. Je want die hier nou aanpraat. Dat was gewoon in de studio bij natuurlijk. Wat leer. Dus van haar dit heel mooi bosje bloem en van Soraya. Jou is een heel mooi plakje. We zijn heel trots op haar. Fantastisch, ja. Je zit nog in de studio bij RTV NOF. Worst u wat zien naar Ceze nog? Nou, je bent de beste vriendin niet te winnen. Ja, ik vind dat super, geweldig. Ja. We zijn heel trots op die. Nee. Moontje. Ja, je bent heel trots op die. Ik ga ze in het eerste keer, je zei je vroeg ze me in het eerste keer, je bent heel trots op die. Echt sprakeloos. Ik shot. Heel mooi, heel mooi, heel mooi. Jou is een heel mooi plakje. En misschien komt ze samen meteen... RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.